Het Korps Politie Caribisch Nederland doet een oproep aan getuigen of mensen die mogelijk meer informatie hebben over het volgende incident. Op de avond van 2 maart 2025 heeft er een schietincident plaatsgevonden op de Kaya LD Gerard in het centrum van Kralendijk. Het incident had vermoedelijk te maken met een vechtpartij tussen 2 groepen personen die kort daarvoor plaatsvond. Bij de rotonde van Misa di Playa had de politie voorafgaand in verband met de carnavalsperiode camera's geïnstalleerd voor preventief toezicht. Op de beelden is een grijze Changgang SUV met getinte ramen te zien die met hoge snelheid wegrijdt, vermoedelijk in verband met het schietincident. Herkent u deze auto of beschikt u over informatie die ernaar zou kunnen leiden? Neem dan contact op met de politie via 715 8000 of via de anonieme tiplijn 9310.